Saludos, Natur e seguidora de Papi Kumi. Contento com a nós estamos para nós informar outro riba certo tópico não. E também me quero felicitar Torende com a hasi anya of que está celebrando dia de Henry Homber, 19 de novembro, o dia de Henry Homber. Então, lagay decidir aqui. Nós também nós temos papi com outro. Tudo nós também papiamento, papi com outro, tá técnico humano para outro, para nós como de outro mais melhor. Pois, nós também papi com outro, para nós como de outro tema. O tema é um tema mais interessante. E normalmente nós estamos buscando gente para acompanhar nós de tema aqui. Até tema aqui está travel agent. Como também travel agent? Que tem experiência de travel agent. Então, para nós lograr esse assunto aí, para nós lograr de começar com outro tema mais profundo, riba é profissão aqui, nós logra de ganhar senhora Rutlin Margarita. Rutlin Margarita, conta como? Pisami. Bom dia, César. Também bom comer quando vai Cubo. Hopi bom. A vida passa 2 horas aqui na Corsal, me dá. Ok. Dus we hebben Corsal. Net bom dia, so nós saia para nós conversar Cubo. Conta-me, quem é Rutlin Margarita? Rutlin Margarita. Agora, me sabe, Rutlin Margarita está agora que é um momento que está ondernemer, schrijver die poëzie, eta organisator, organisator, eta mama di di 35 anni, eta gente hopi contento, anto ela nance na Dushi Corsal. Ok. Bando voor de 10 anni met biba na Holanda. Ok. Anto si hopi aya. Bisa precies quanto ai met team, insomma, da hopi ai met viva na Holanda. Ok. E verdade, me lembra bisa me tô contente, me gusta gente, me gusta travel, viaja. E dia me dá ongeveer 18 anos, minha mama abi de beco nos voor de Holanda, dus de Holanda binnen Corsal. En voor die também me probisa me tá lover de Corsal, me estima me Corsal. Ok. Mas studia, vai escola na Holanda? Sim, mas estava chiquita, me tem 10 anos, mas minha mama amandami se com minha tata, então minha tata tem senhora, dus stiefmoeder, então aí na nossa bij school, nossa studia. Qual status in het? Qual status? Alsjeblieft? Qua status in het? Nós bij Amsterdam. Nós bij. Sim, Amsterdam. Okay. Balanta de Amsterdam. Alsjeblieft? Balanta de Amsterdam. Malanta de Amsterdam. Sim, sempre maar bij de Amsterdam. En toen op een gegeven moment maar bij naar Diemen zien, maar dat is even een ander verhaal. Maar Diemen is echt eigenlijk Amsterdam. En toen ze en dan mijn opleidingen vooral ging medische zorg, ziekenverzorging, doktersassistenten en jeugdzorg. Pero op een gegeven moment wordt dat switch, dat is een carrière switch, vooral denk ik crisis aqui. Ja, dat. Quanto ainda de mundo de travel? De mundo de travel met ongeveer 20 jaar aqui. Ok. Como você escolhe o mundo de travel? Sim, essa é uma boa pergunta, pessoal. Mas verdade, ora como eu denk medische zorg, tour vakantiecomitee, met daarbij Europa, met daarbij verschillende países. E esse afval op laten we zeggen, tour operators, dan kom je te boek mee reizen naar. En zo is het zo met de gusta skibi, dan dat skibi hopi reisverhalen. Dus we samen zeggen, kom je te combineer papiamento com holandês, bom? Compreendível. Ainda compreendível. E dan keren tiki, ainda pensamos bia, wat hopi aanstellen, pero no, nós mabiba com mama holandês.
Anto e mama holandesa que nota que nos papiamento mas. Anto danke Deus mi mama bindi después par de anos, anto mi mama queda papiamento conosco, anto assim nós só que papiamento back. Bom. In ieder geval om terug te komen, door ik met dat gusta viaja, anto het tour operator na camina met dat boek mi reis, amira kom met dat gusta travel, anto met dat gusta skibi di dia tambe, anto nang apuntra mi dosi na apuntra mi kom ik binnen tra panang. As nee maar rol langzamerhand ding toerisme, hoe travel, anto massimi opleidingen daarin. En tot we zeggen op dit moment met een ondernemer in de reisbranche, in de travelbranche. Pede botin bom mes negócio de een branche de traveling. Sim, Como é balanço bom negócio? Como é balanço negócio? Como é vai chegar aí? Sim. Er zit een bom pergunta também met dat trana die grote tour operates naar Holland en Amsterdam. En to sim me sa met dat assim hopicos met dat uma hopi verantwoording riba me mes. En to dia met dat sinta na casa met dat me casa. Dus aqui ko met dat assim na hopi trabalho eigenlijk me quer ser coisa que para me mes. Anto mi kasama tawa da kano dia riba di mark nan di Amsterdam. Anto ele mira pand bashi. Anto ela nosa a compra e pante. Anto e nama commissa in 93 mijn eigen reisorganisatie. Oké. Nou, anto zei door dat 2093 tot 2006. Anto commissa e die crisis abini. Anto van hopi succes, ela vira echt mensen conosco pas ding in corona tempo agora aqui, ela vira heel slecht. Anto VDA, maar decidi die bij kaas, bij maar stop centrum, maar bij Sigi naar kaas. Tussentijd ik crisis dat thema naar KLM, maar bij de medische branche trobe. Anto assim nem ora que coisa vira mais melhor trove, maar queda na casa, maar ele mais uitgebreid. Dus eigenlijk moet je vanaf 93 of mais pro mês, met dat ding in reisbranche, anto ik maar crescente door die mes viaje naar over de wereld zeg maar. Meestal zie je een soort nomad. Dus best sempre 3-4 lunas met een oké, met die bij. Met een boek een ticket en dan met erbij. Dus ja, hoop ik zo também. Oké, agora, mas me astonished. Para me entender o papel, me assombrar com botar viva e coisa de viajamento. Então, temos o próprio negócio de área aí. Como judico só é tão difícil para Holanda lá no próprio negócio para traveling. Porque é cultura holandesa também, então cultura gosta de travel, né? Vakantie dan komt met grande para gente biba de cultura holandês. Je kan zo of mijn kamer of lo que sea. Biba de cultura aí, batalhanta é coisa, pero é tão difícil para eu só para ter negócio. A mim te quero que negócio tá bom mas tem passivo é coisa. Sowieso na Holanda botin color, botin assim, a mim te sempre botar assim, digo assim, 3 dia mais best para botar negócio, para fazer coisa para ainda não mirabo. Dus ja, lo qual comita com a mim ahasita uma zedor. Ando lá tem ainda contra mim com botei ainda den reisbranche den business. Então, mas se ele zedor, das mim me pensa, zedor tá belangrijk, pero vou me sentir vou me sentir gun factor. E também vou me sentir durf. Dus que men zedor is goed, maar je moet ook durven. Vou me sentir soro para
nanolubidabo. Was tem coragem. Comecei, yes, coragem. Comecei coragem para bij in netwerkbijeenkomsten, zichtbaarheid. Sim, vira visível, vira mercado. Yes, que era sempre com nome esse código number, código mês, apresentável mês, sempre tá aanwezig, op tijd aanwezig. Pap, ja, durft die bij, vooral in netwerkbijeenkomsten, bij je papje directeur na, whatever, na T, dus je bent op hetzelfde niveau. Dus het is moeilijk, seguro como gente mujer, y seguro como gente mujer preto, pero me dice siempre, no laga no gente schuif weg, zorg dat je er bent. En de is zeta, denk ik, mijn kracht, mijn kracht. Pero como se tá gente que tá gunbo business também. Agora, tarificar, me como de bom, mas travel open para o business. Kadi Dorora bota para fora de Holanda of teatro temporada só. Ai, tenminste toen corona nog dat até ainda, met als 3 of 4 studiereizen, also met de travel club. En zijn we nou bezig met ondernemen met de travel club, de reisketen, hoe allemaal zelfstandige reisagenten. Dan staan je in tools aan, van ons ga je studiereizen, van ons ga je een systeem aan. En dan reisbranche certificaten, betrouwbaar. Er is een IATA, ANVR, SHL, calamiteitenfonds. De branche certificaten zijn belangrijk. Para 10, para veiligheid die cliënten, para veiligheid die we staan. Dus nogmaals, nós temos studiereizen, nós vamos para caminho, nós vamos em locatie, nós vamos em hotel, nós vamos conhecer producten, nós vamos conhecer inwoners, nós aqui nós vamos oferecer aos clientes. Que mente, como de bom, prometo oferecer a mim, com que vai comida. Bombes abai e cabine cama, abai estudar caba, abai país caba, check what, e quando oferecer, para o oferecer a mim, quando ganha tempo vai lugar. Não, essa também é uma boa pergunta, vai. Gente só não pode visitar todo inteiro mundo. Dat betekent snel fijn que nós temos grupo de reisagenten. Dus de Travel Club tem ongeveer 500 reisagenten. En toen kula gabi se ku abobini boke bij lugar como no abaina, met de bak dingos message board, met de contra mijn collega's kijken we samen contamen. Natuurlijk bij internet genoeg te vinden. Kijken we samen contamen die weet ik veel, in mijn land. Bij onderzoek daarbij, maar de meeste landen, hoe hen dan bij, ja, onder mijn collega's of mijn mensen bezoek. Dus nogmaals, hoe hen zo nog voor bij Intermundo. Oké, o quatro é país não com aba visita. Oh jee. Maar visita basta país você? Na Europa, maar visita quase maar visita África, Kenia, Zuid-Afrika, Egypte, Gambia. Maar visita Thailand, maar visita Mexico, maar visita Chile, maar visita Oman, maar visita noem maar op. Rij samen oorlog como topa, como magusta isla of een país, ta Santorini. Santorini, sì, Santorini. Sì, Santorini è un lugar, non è ta? Vai?
weer als een enthousiasme, weer als een reiziger. Maar een grupo in 2016, maar een eiland hoppen in Griekenland. Dus eiland hoppen betekent van eiland naar eiland naar eiland. Ja. En toen, dat is bij Santorini. Santorini is echt prachtig. Het lugar kaas naar blanco en toen dat naar blauw. Juist, klopt. En toen, naar Santorini. Met even tabum weer bij komen. Echt heerlijk eilandje. Griekenland is sowieso dan binnen Europa. Een van mijn favoriete landen, vooral eilanden. Dan te passen op in ons Corsaus. Die op die eiland passen op in Corsaus. En de Santorini, dat een isla, is bekend door die zo prachtige, mooie, lange zonsondergang. Maar je moet niet mis. Het hoop je toeristici, dus ik adviseer sempre in en dan een beetje minder toerisme. Dan bij zeg maar de laatste week, die oktober, of net toeristen dan bij Kaasberg en toen dan bij Serrano. Oké. Dus leuk. Met even dan van Santorini, ja. Nee, dat doen we. Dat keer Afrika, qua país de Afrika achterin. Afrika. Bij Afrika ontdienen, bij Afrika hier. Met de bij Afrika ontdienen. Qua país de Afrika achterin. Maar Kenia, maar bij Zuid-Afrika, maar Zuid-Afrika ontzettend mooi. Johannesburg en Kaapstad. En toen was ik een auto van de ene naar de andere en echt geweldig. Maar met de mas verliefd op Kenia. Kenia, oké. Sí, Kenia. Kenia is echt game drive na, dus game drive waarbij wakker wilde dieren na. Dat echt prachtig, echt bonita. Maar met naar Afrika, met die zeggen, oké, Akinang bieden aku mezelf volgens mij. Het is echt bonita. Dus maar met die bisa aku laatste keer dat hij een studiereis naar Rwanda. Laat me voor daarbij. Maar Afrika is sowieso een prachtige continent. Oké. Zuid-Afrika, maar je gebied Zuid-Afrika, Zuid-Amerika, Zuid-Amerika, maar je gebied die banden? Ik ben naar Chili. Plan op mijn bucketlist para Colombia en Brazilië. Dus het zijn niet bij Hassi afgelopen jaar, maar het is niet doorgegaan. Maar binnen Chili, Mexico en Costa Rica. Misschien bedoel ik lokaal maar bij. Na kas met een wereldbouw, toen met die stipeltjes Coraca mina maar bij. Pero in van Chili, Mexico, Costa Rica, ik mis nog wat. Oké. Maar binnen Akibana. Oké. Maar de bedoeling dat zie ik bij binnen mas ding Zuid-Afrika en Latijns-Amerika, Zuid-Amerika en Latijns-Amerika. Maar bij Hopi Amerika zelf ook, New York, Philadelphia, Washington, California. Oh, oké. Miami. Las Vegas. Oké. Sí, Hopi. Bawa bikasa bij rond mundo. Nou, por exemplo, você tá o mundo assim grande, com nós temos roupa lugar mais para mim papai. Sim, Europa também mais roupa, heel veel Europese landen, Italië, Griekenland, Spanje, Cyprus, Turkije. Ik ben nog niet in Marokko geweest. Marokko dan met de parade bij mijn bucketlist. Dus ja. Okay. Quanto gente vai llegar recomendar para o caminho? Matau com você bem? Eu pergunto, mas pensei também. Então, você aqui comigo não por bimber. So, booking, dat team ja 30 mensen of team ja 2 personen. Oké. Snap je? Dus de afgelopen jaren, na Ibiza,
Wow, dat is moeilijk hoor. Dus vanaf dat ik begonnen ben, nou, ook moeilijk. Dat ik nog eens ik durf het niet op te noemen. Aha. Toen ik team kom ik het bezig, nou, ik denk wel meer dan 10.000. Oh, basta. Basta. Wat een Ja, hobby ja, ja, actief. ja, ja. Kom op eigen bedrijf, wat dat toch hobby actief. Zie, met een heel actief ding, kom mijn eigen bedrijf, met nog maar hobby's zichtbaar. Met dat braderieën, met bij netwerkbijeenkomsten, met dat hobby op social media. Check me op social media. Oké. Hoewel met de ook met de grande moet je iets minder, iets bescheidener zijn, vind ik. Pero met een heel leuk te zichtbaar op social media. Met die flyers, ik ga gewoon mensen opbellen, hou contact met cliënten aan. Ja, ik ben altijd beschikbaar, ik ben altijd bereikbaar. Hoor ik hier, als ik kom naar Curaçao, maar boek ongeveer al 4 of 5 boekingen al. Oké, wow. Ja. Dus met de lange meen dat er was het tijdverschil natuurlijk. Met als je werk, en dan met een collega naar Hollanda kunt nemen waar. En toen is zij dat je daarmee kon organiseren pas ik was naar Akina dat je een een pami. Dus ja, travel, reizen, viajar, así es importante para nos breed, conocer otro, conocer Então, papi, conta também. Ora, boa recomendação na pai, o país. Mas a recomendação também busca a história do país, mas não contar disso. Seguro. Então, doen sempre tips. En we doen dan também een link die een museum na, of die cultuur na. Dus ja, seguro. Maar zo is het juist important wat meneer Bobobay zien op het strand. Maar dan wordt het kunnen ze het país echt. Dus het strand het ook minder bonita. Behalve met die afwijking kun tu caminha comigo bij met de compra beach na de Curaçao. Curaçao de Ghana tourora. Ótimo, bom. Te conheço aí pro trabalho. Quando eu como te mira, Curaçao, eu me ponte bicho como travel agent. Te conheço aí pro trabalho. Zie, we pergunta kan je weg, dus ik heb het niet zo goed gehoord. Com, wat we weten Curaçao voor die ponte bicho como travel agent. Oké, dat is een goede vraag. Met de Curaçao met hobby potentie. Sim, tá bom. Hobby potentie. Curaçao voor sakam hobby mas, vind ik. Maar ik ben maar een leek. Loopt niemand voor de voeten. Maar met de hobby kosmas voor haast naar Curaçao. Dus Curaçao daar 365 dagen mooi weer, 365 dagen prachtige stranden, 365 dagen prachtige mensen, 365 dagen een stoerte papja. Hollandees. Hollandees ho? Een stoerte papja. Engels. Right. Een stoerte papja. Spanjool. In Isla Chiquito aquí spreken we het liefst 4 of 5 talen. 5 talen seguro. Mas é como belangrijk, coitado, me quer de nieuw mundo, de nieuw, in geen enkele land, zo'n klein eilandje, te papier tanto linga asina. Het is poderoso, no? Het is, taal is macht. Dus que mendi, no, Hollandees dan zo, die hoop otro isla na mas por hala kinana. Kameli, ora abomes como Curaçao, mas tá se hoje tu me joga não dá me como Porto. Ja. Mas dá para inglês, mas para espanhol, mas dá para holandês, então vamos me ajudar me a tomar essa coisa tá mais me gusta. Maar met dat casaldes ook je com alemão, dus ik spreek ook German. Oké.
Dus eigenlijk... Grammaticaal is niet geweldig, pero me comprende bon, en toen me papier con alemán. Ok, bom. Dus we acaba de 5 idiomas como te dominar. Pues vamos para alemão. Engels, Spans. Sim. Vamos para alemão. A mim para alemão. Então, 4 seguros. Antes em idioma como se tiver papiamento é de 2 lugares em inglês. E outro nome está me best. Pero é problema do papiamento. Espanhol também vou para papel, tá? Sim, Do you pessoal para espanhol? Correto. A mim escreve meu papiamento. Me escreve meu inglês. Então, me usa espanhol também, então holandês seguro. Pero me dois idiomas que me gosto do papiamento com inglês. Vooral, ik kan je bien English, you know, I love that. Pero, nós temos potência também, domínio de 4 para 5 idiomas. Que mais você vê a potência na discussão? Essa meer een persoonlijk kost, kom je daar bisa, nou ja, oké, daarmee doen antwoord voor mij. E potencia está het is ingewikkeld. Me da querer, me da mira que nós temos nós vivemos na Holanda, met is die echt goede Jugoslav. Nós temos goud in handen. Dus ik ben die, met die goud in handen, geef het niet zomaar weg. Of verkoop het niet zomaar, want goud is veel meer waard dan euro's of dan florijn. Dus lokaal met een beetje gezeten, met de mira hopi, heen en aan binnen propriedad na. En op een gegeven moment nog in Jugosalmaas of een in Korsalmaas, het wordt een eilandje om druk te doen en feesten. Nou, met de keer e puurheid die Korsau, met daar e oro, e kaasnang, e landhuisnang, e mooiheid die Korsau, geef het niet zomaar uit handen, geef het niet zomaar weg. Maar zomaar, het zit in onze cultuur, het zit in onze identiteit. Ja. Met daar heel belangrijk van onze hoop, proud, ribanos Corsau. Oké. Visita é turista na Panambini para meer nos boniteza. Oké. Maar geef niet zomaar onze identiteit weg. Oké. Nogmaals, ik wil niet in politieke zin praten, maar met de business Corsau die hobbypotentie, maar lang nos houden bonita en klein en lieflijk en interessant, meneer Eta. Ok. Bom, vale a pena. Comprende que me queimar? A compreendemos completo, também de acordo com o também. Pessoal, se queda, se canos. Absoluut. Pero evitatie nos doorheen para bini, ando trata na bonita, trata na bom para que bini back. Para que para mim verliefd riba Corsau net als hoe ik super verliefd ben op Curaçao. Pero het is wel van ons, het is wel van jullie, het is wel van Curaçao. Ja, met de volle acordo como. Botar raia, de Curaçao bij qualquer outro país, então tremendíssimo. Então, o Curaçao, o que é daqui não, também tu tremendíssimo para Curaçao, para o nele é claro como está o piano e por verdade nós temos potência mais profundo mesmo. Curaçao é paraíso, então perla do Caribe, então nesse luta para virar de pequena cena, right? Agora, eu contento entender o pensamento sobre Curaçao, pero a vez, segundo a pessoa, bota skibi e bota basic a parte literária também. Klopt. Dat is oké, leuk. Is dat met een verhaal? Dus tijdens een netwerkbijeenkomst als travel agent
met de papier met de commerce aya. En toen ben ik gesprek met de directeur die theater die omvalt het een theater naar Diemen. Meneer Mabi samen prome, Mabiba bin zitten een, Mabiba prome toen met tempo naar Amsterdam. Dus best orma casa nos Mabiba naar Diemen. Diemen daar echt een voortuin die Amsterdam. Anyhow, dus op een gegeven moment was ik met hem aan het praten. En toen zei oh ja, het lijkt me heel leuk. Zo aan de puntra, ki idee ting pa hasi Diemen untiki mas aantrekkelijk pa Diemen, weet je, voor de mensen. Anyhow, en toen zei ik van, het lijkt me wel leuk om een spoken words avond te organiseren. Maar ik zei zomaar, en toen pensé ik, nou, dat zou wel een super saai voorstel zijn. En toen zei hij, oké, dat is een goed idee. Zo is hij nog 10 ainda. Bon, dus Malu daar in het verhaal. Ik ben verder gaan netwerken. Dus dat we een autonetwerkbijeenkomst, ding het theater de omval. En toen na mami, was we Marutlin, Margarita en Ghana een prijs. Dus ik dacht, hoezo een prijs? En toen na die samiku mij een subsidie, een bepaald bedrag, van mijn organisatie een spoken word avond. Toen dacht ik, dus nu moet ik. Ja, precies. Dus dat. En toen ik probeer spoken word avond, dat we in oktober 2019. En toen zag ik op Assa. Corona kwam. Ja. Eerste avond dat was echt een super succes. Het concept is simpel. Gewoon schrijvers en dichters uitnodigen. Iedereen schrijft of draagt bij voor die namis boekie of wat dan ook. En that's it. Het is een hele simpele, mooie, maar het is wel een organisatie. Oké. Want is hij behangen como een side street die bo main street kunt travel agent. Ja, ik denk dat le qual comité zit ku mijn bedrijf dan de sponsor. Dus mijn travel te sponsor, dus dan kan je ook mijn flyers naar en dan dus een combinatie van cultuur en business. Het kan. Oké, het kan. Ja. Dus met dat promote mijn bedrijf. Ik ben sponsor, ik ben zelf bedrijf. En ik heb mijn flyers daar en mijn banner daar. En ik heb iemand die daar zit die voor mij mijn zaak promoot. Aan de andere kant ben ik ook organisator van de deelnemers, de schrijvers en de dichters. En ik presenteer. Nice. Ja. Lobe recomenda a work o hoben pas corre direction de bira um travel agent in preparação mês de direction. Lobe recomenda o ainda se fosse work. Si ta supasi met de BCC. Anto akina korsao também met de BCC. Ondanks met de mira kuting hopi lucha pa gana boseng e pati um trabalho. Esse met de mira si. Wacht, dia ku crisis sabini. Dank je Jos met dat wat mijn medische diploma's. Maar sombra schakelen over mijn sora. Ja. Maar bij de medische sector. Travel te een branche kuta hopi onzeker. Dingen toere eiland kom je dingen travel. Maak asina hopikos mee. Op de ene moment ben je top en op het andere moment ben je down. Dus Lomira kunnen recomendar youth pa mucho jong pa bij dingen travel. Itu bisa putar pasisi, pero itu bisa também sorry pa buat een backup. Ja, oké.
That's fine. Sorry po, Yani, kasi ervaring ko. matawid ko talk di futuro de e branch travel agent di futuro pe profissão aí. Ja. Met de keren zie met de keren ku riba un outro nível. Outro nível, me kemendi ku me não te recomenda nu hene agora que bij huur un lugar para abrir un travel agent. Me te keren ku bo laptop, me neem het asi, bo bij tu camina, bo precies tu camina hasi bo trabalho. Dus bo not in zorgen die gas en licht, bo not in zorgen die verzekering, ja, verzekering para o Messi natuurlijk, pero no abrir, lo no recomendar no gente para abrir edifício, of o Messi tem cas, dat zou wel kunnen, maar tem cas, maar neem maar eens een meskas, en dan tem hele leuke ruimte, dencora of apart, é sim, pero para abrir edifício você me também as travel agent me traga na casa, mas não avisa sei, né? Oh, da casa moet tra? Sim, vanuit huis. Oké. Sim, als zelfstandig reisspecialist, toen nos toe te traga na casa. Oké. Ao comentar é fenômeno de último ano de bed and breakfast. Comentar aí com você. Oh, dat is een hele goeie. Heb ik ook zelf al met een bed and breakfast naar Amsterdam, naar Diemen. Sim, oké. Sim. Meteen fantastisch. Sorry voor een hotel na. Meteen ontzettend leuk. Maar zomaar, mijn ervaring tabatataku. Ora bonopo viaja. Botanya intere e mundo também dembocas. Então Maya assina hopi hende maar kon ze assina hopi hende maar assina nieuwe ervaringen, nieuwe gesprekken, hopi bonita gesprekken aan, hopi bonita hende aan. Het doen nou ook inzicht. Como no viaja, botanya e mundo também dembocas. Zeta bonita. Oké. Dus ja, anto is service, daar hoop ik maar persoonlijk. Goed ding, een hotel. Sorry. No, maar dat desarrollo, no? Ja, daar hoop ik maar persoonlijk. La realidad no se piano de, no se piano de realidad, no. Sim, precies. Pero wat, die horen papje também tegen je eigen business, hè? No, pero un tabalanta bed and breakfast. El desarrollo, a macomende com bed and breakfast nasce na França. Se uma comende, mas de verdade, nasce na França era nasce, então do pareja francês começar por na casa disponível. Essa aqui é a história da verdade. Pero na única a partir vista na onde fenômeno bed and breakfast nasce. Bed and breakfast por nasce na França sim, pero Airbnb zeg maar, lo que eu hoop net há palavra sushi, ik niet. En dan Airbnb voor de Amerika. Oh, oké. En daar dan nasce hoor. Primeiro que ela nasce. Ela grande. Nós in 2015 nós hadden conferentie naar Parijs. En maar een hoop informatie daarover. Dus nogmaals, met een echte ondernemer. Dus behalve travel moet ik ook leven. Dus alles wat men neemt spoken words, travel, Airbnb, alles wat ik vind dat ik hoe eer en geweten kan doen, doe ik. Oké. Dus ja, Airbnb is een fantastisch iets. E hotel nan grande, no da contento con me. Maar ja, het bonopo, je kan er niet meer omheen, zeg maar. Nogmaals, ik wil absoluut niet in politiek termen. Nee, per ela desarrolla así de grande,
Adesso Ja. sai, Ja. in dat momento, Ja. nel mercato, non per ninguém. Cliente tá Não pedindo, foi ninguém mais. cliente tá pedindo, tá? Mas como eu imaginar-me que tem para hotel que na grande tem problema com cruise. So, ele pode escolher vai cruise ou vai hotel. E tem opera da vai cruise hoor. Ja. Aba experienciar cruise também, o cruise ship. Dit is echt grappig, we começar com o cruise também, maar met een cruise specialist. Mas o cruise specialist também. Maar kom ik daar hoop ik moeilijk die papa die mensen want so mamita als nou hoop ik koos kom ik daar ja ik doe best wel veel dus met een cruise specialist também hoewel me mensen bisa ku met de sinta pensa agora que pessoa cruise também é ingewikkeld door het tempo die corona. Maar ze worden kwada in 2020 tegen een grote brand hebben dat en toen hen dan abira hoop je terughouden van cruise. Cruise, juist. Ja, nou abira hoop je terughouden van cruise. Dus dingen ze zien met de zin dat pensen of ik er wel of niet mee doorgaan. Ze zitten om kost met de pensen. Como cruise specialist que batas. Como cruise specialist que batas. Maar cruise staan we best wel veel. Niet in de Caribië, maar wel in Europa. Cruise specialist met een sorupa. Cruise is een apart product. Ik weet niet of mensen saben precies. Ja, het is een andere branche. Het is een andere tak van sport. Ja. Het is andere. Sim, bom, mas você sabe precies como organizar voor die vuelo, de transfer, de cruise. Bom, mas sa o de cruise binnen, bom, mas moet een aansluitende transfer naar luchthaven of weer een overnachting. Bom, mas sa die package nang die kita package nang de cruise. Bom, mas sa die belastingen, om mensen zeggen die havengelden, om mensen zeggen echt ontzettend veel, om mensen daar heel voorzichtig met boeken, dat is maar één foutje voor reunie, verpest inteere vakantie die omheen. Dus cruise, maar de cruise is super leuk. Oké. Dus ik hoop je in de andere kort bij cruise. Zeg maar bij mij 8 of 9 cruise caba. Ja, misa. Pero ahora que hoop je terughouden op cruise. En aan mijn meeste zien als cruise specialist zit ik op een kruispunt die doorgaan op cruise of specialiseert bij mensen solamente die bij reizen en dan een cruise binnen tussen is meegenomen. Pero ik cruise alleen ja, het is best wel moeilijk op een moment aqui. Awal kiko lo recomendar ainda na awal que trouwens die een fenomeno também die all inclusive. Como tá desenvolver aí? Het is niet para el cliente, para el klant que bij reizen, pero met dos cosas, para el land en nota vind ik het niet goed. Plus, para el klant tampoco no, aan de andere kant tampoco no, want zie je conoce Het país. Het país, de lokale mensen en gewoontes. Wat ik ons zie, maar met oké, doen. Wat daarbij precies kan je het operator kebo pabai. Pero a mí meestal hoop ik eigenwijs. Dus als ik bij een camida, ik in contact met lokale mensen. Ik sadi naar gewoontes, ik sadi naar gebruiken, ik Nederlands stem, ik meer naar manieren van leven. Dus ja, all inclusive is lekker als je een weekje als je moe bent, want dan moet je pensen, ay, moet je zo zeggen, na whatever. Maar all inclusive te lekker. Maar wat de mensen ik kom in daarna, wat de mensen is juist die plaza dan. Yes. Maar também tem cultura de isla of je país como vai dizer.
Eigenlijk, het is de kost como que conocer, o não pode travel. Juist. Want de kost Ja. de travel agent dan ben je dan. Ja. Als reisspecialist met mijn cliënten aan país. Juist. Ik binnen aan een hele tafel met allemaal eten die je kan pakken en dan gaan zitten eten en alleen het strand. Ik binnen aan een país. Right. Tapi se toch een travel agent ook importante para países que estão concentrados em turismo. Juist. Área de turismo. E travel agent Ja. ook importante. Me tengo bisa viaje kom je naar Curaçao, maar bij bezoek een paar accommodaties. En ik ga toch reclame maken. Valt me vreselijk mooi op en positief en mij een onheerlijk gevoel. De Mondi Lodge. Mondi Lodge. Mondi Lodge? No, na Curaçao aqui? No, mas tu compra deve não vai vai wake, vai vai. Me dá coisa Mondi Lodge. Ja. Mondi, M-O-N-D-I Lodge. No te queda. Ga je schamen, Cesar Paas? No, me não faz wat dodi corona. Dodi corona, me dá sali op mas. Nee, dat komt van dit. Maar echt zo prachtig. Ding Mondi. Aha. En toen had hij een hele mooie boomhut, boomlodge. Bedrijf busquei para me bij. Busquele, Mondi Lodge. Maar bedrijf busquei para me bij. Manang Mondi Lodge, promote nos Curaçao na. Op ik bom, nou, met de busquei para me bij. Dus als travel agent, als zelfstandig reisspecialist, nos die mag je buscar nos meest caminen aan tamen. Dus nos nota natuurlijk met de bende een grote tour operaties na. Nos toch kunnen zien. Sí. Tour met de bende en dat hartstikke goed, dat hartstikke geweldig. Met de ganami zijn, met commissie via na, pero también nos te busca weg van de massa, de kleinschalige. Oké. Net. Meneer onze papi awore, meneer onze papi goudknos in ons man, dan met een Mondi Lodge. Oké. Dan met een nos mes heen dan kuta bringa panan tambe haya pida di ebolo. Oké. Nou, maneira para também sei, met também busquei, ora me ele me water, me está capacitado para mandar para. Ja, te promoten. Wat een bekend prima Curaçao. Maar nós precisamos. Nou, dank. Nós precisamos. Amit te keren op in de país de Curaçao. En dan tu chance que gaan die promover Curaçao. Met dat ze, ora met de pafoi Curaçao, met de papa tu idioma, la gaan op zami, kijk met dat bij bedrijven Curaçao. Right? Hartstikke goed. Ja, mooi. That's great. Our topic era op travel, aparte do estima Curaçao. Qual país do futuro logo vai? De futuro? Certo. Ja, maar we zijn bij Thailand aan, toch? Of nou? Sim, maar we zijn Thailand, sim. Mijn top 5 op dit moment. Dat Peru. Colombia. Peru, Colombia. En dan nog een keer, ik bij Rusland. Rusland, oké. Bij Rusland, Colombia. Peru, Colombia, Rusland. Ik wil heel graag een keertje. Oh, wacht even, wat gebeurt er? Ik wil heel graag een keertje naar Brazilië. Oké. En dan heel dichtbij, bij Praag, Nubia. Oké. Het zijn gewoon 5 dingen die op mijn lijst staan. Oké. Eigenlijk staat er nog veel meer. Oké, amit tabi mitingani bij Rwanda, maar studie Rwanda hopelijk bij internet. Rwanda, Afrika. Mitingani bij Rwanda, mitingani bij na Alaska. We kunnen conhecer Alaska, we kunnen conhecer o mundo e vooral a noite ora luz Santa Cambia e nuvem da ja. Gaan experienciar com os níveis.
Anto, binigyan niyo ba, den Caribe, tourist den Caribe, mabay basta kama, mabay St. Bart's, mabay St. Martin, de Mes, mabay St. Martin Frances, mabay isso comida gusto bay, ora mitin na Viaja hopi, César. pessoa bisa sali de Holanda by França, mas é easy, River St. Martin, da coisa que o mundo Ja. se viaja nos by St. Martin, nós estamos aí de Holanda, by França, Rato, by Marigot, passa preta não com você não bem viaja Holanda. Então coisa enormemente, então é lugar né evidente de by verdade. Caribe, África, Vietnam, Rwanda, anto ku Alaska. Mooi, mooi. E Gani Cruz também tem Zwarte Zee. Dat is het Oh, prachtig, ja. Ben je erbij dan? Alsjeblieft? Ben je bij Zwarte Zee? Nee, nee. Maar bij Israël zie. Oké, maar bij Israël, verdad. Olvidar maar bij Israël. Sí, maar bij Israël. Bij Israël, ja. Dus una me que vai também, me que hace cruce, se llama Hurtigruten. Maar boeken zie bij mijn cliënten, bij mijn mensen als je noemt, ja. Hurtigruten, waar noorden ligt. Oké. Boom. Zie. Dat was heel leuk, maar boek om familie. Dus daar naartoe gaan en toen nanta keda uma noite de ijshotel. Maar je kent die ijshotel. Het is toen een ijs. Wat dan kan ding ijs wat dan kan. Maar dan doen we die ijs dan. Ja, klopt. Dat wil ik ook een keer doen. Trouwens, maar ski daarmee, hè? Ik ben ook gaan skiën. Oké. Nou, ze zien met de pezen desse. Mijn pia na dan op rustig, we tenen naar rust. Ja, de boom conditie als je naam is. Maar kan je dat trekken aan maar staat ook een vriend. Bij ijshotel, maar je kunt maar die reed daarmee. Maar meer ijshotel daar, dan moet je zo smaak niet bij. Met je moet je vriend. Suplente un presente para Papi Cubo foi um ponto de vista como travel agent, mas só quando ele mais chance, mas se me estamos falando de Papi Cubo para essa boa experiência do mundo aqui e como também está com o sol, está contente para ver com os bons com o sol, porque o sol verdade tem coisas bom. Me quero agradecido, e nesse momento eu me quero agradecer todos os seguidores de Papi Kumi. Então, me desejava um tremendo dia. Então, Deus mencionar você, Deus mencionar Margarita e Deus mencionar o sol. Dank u wel, César Paz. Dank u voor de uitnodiging. We spelen dat luisteraars naar een travel agent. Dank u para ora met een korsa para me pas asina dushi. Deus me ensinava na tu também. E we weet somewhere, someday. On the travel. On the travel. We zijn je mama, we zijn travel. Whatever naartoe. Okay, thank you. Well, dankjewel. Ayo. Bye.